1 keer per jaar vis eten uit de Westerschelde en je zit gelijk aan je maximale hoeveelheid PFAS. Erg verrassend is het niet, maar het is natuurlijk nog steeds gewoon zorgwekkend. En verder in deze uitzending. Zeeuwse Oekraïners zeer aangedaan. En helft coronageld niet besteed. Goedenavond. Eet per jaar maximaal 1 keer vis uit de Westerschelde. Dat schrijft het RIVM vandaag in een tussenrapport over de gevolgen van PFAS in de Westerschelde op de volksgezondheid. In vis en garnalen zit zoveel PFAS dat je zelfs bij het eten van kleine hoeveelheden al te veel PFAS binnenkrijgt. We gaan naar verslaggever Jan Vogel. Ja, Jan, maar 1 vis per jaar, dat is nogal wat. Of eigenlijk is dat helemaal niks. Hoeveel PFAS zit er dan in die vis? Ja, er zit dus heel veel PFAS in die vis. Even om het voorbeeld te schetsen. Een gezonde man van 85 kilo ongeveer mag per week maximaal 374 nanogram PFAS binnenkrijgen. Dan zit je aan de gezondheidskundige waarde. Om even te vergelijken, daarvoor heb je ongeveer 5 gram vis uit de Westerschelde nodig en ongeveer 5 gepelde garnalen. Nu zijn ook mosselen en oesters onderzocht. Daarvan mag je er nog wel veel meer eten. 40 keer per jaar mosselen, 100 keer per jaar oesters. Maar ja, daar valt dan weer over te zeggen. Die wordt niet zo heel vaak opgevist in de Westerschelde. Die PFAS in de Westerschelde zijn vooral afkomstig uit België. Het RIVM doet in opdracht van de provincie onderzoek naar de gevolgen van PFAS op de volksgezondheid. De provincie gaf die opdracht in november, nadat uit onderzoek van Omroep Zeeland bleek dat vis in de Westerschelde vol PFAS zitten. Dat wordt nu bevestigd door het RIVM. Ja, Jan, dit onderzoek wordt inderdaad uitgevoerd in opdracht van de provincie. Hoe reageren zij op deze tussenstand? Nou, je hoorde het net ook al, zijn daarmee begonnen nadat Omroep Zeeland zelf onderzocht heeft hoeveel PFAS er in die vis zit. En daarom lag het wel in de lijn der verwachtingen bij de provincie. Erg verrassend is het niet, maar het is natuurlijk nog steeds gewoon zorgwekkend. Maar ondanks die zorgen neemt de provincie zelf geen extra maatregelen. Dat is niet onze rol. Onze rol is echt heel klip en klaar. Vanaf begin af aan hebben we dat ook gezegd. Wij initiëren het onderzoek, wij geven daar opdracht voor. We hebben daar geld voor gekregen van het Rijk. Maar interpretaties van de resultaten, die zijn natuurlijk vooral aan de deskundigen, niet aan ons. U probeert de regie te pakken, ondanks dat u zegt, nou, het is niet onze rol. Ik kan me voorstellen dat dit wel betekent dat u misschien strakker die regie probeert te pakken. Bij regie hoort ook echt de deskundige aan het woord te laten. Dus uitspraken zoals van wat is nou verstandig te doen met het eten van vis door sportvissers. Nou, daar heeft de GGD inmiddels ook al een uitspraak over gedaan. En verdere uitspraken nogmaals, ja, dat hoort ook bij regie. Deskundigen hun ding laten doen. Ja, nu gaat het nog om een tussenrapportage van het RIVM, onderdeel van een groot onderzoek. Wanneer is dat afgerond en verwacht jij dat die resultaten nog heel anders gaan worden dan dit? Ja, dat rapport wordt in april ongeveer verwacht. Daar zijn meer soorten voor onderzocht, meer soorten vis, maar het is maar de vraag of de resultaten daar anders van zijn. Dankjewel, Jan. Zeeuwse Oekraïners zijn zeer aangedaan door de oorlog in hun vaderland. Rusland heeft op verschillende plaatsen in Oekraïne raketaanvallen uitgevoerd. André uit Zierikzee is geschrokken. Ja, ik was er vrij stil van, want ik had eigenlijk niet gehoopt en niet verwacht dat het zou gebeuren. Maar het is wel gebeurd. En ja, ik vind het verschrikkelijk dat zoiets in 2022 nog kan gebeuren. In plaats van dat we samenwerken en met landen het juiste positieve eruit halen, gaan we het tegenovergestelde van doen. Op zijn 12e kwam André vanuit Oekraïne naar Zeeland. In zijn kindertijd hadden de Russen en Oekraïners nog een goede band. Ik kom zelf uit Sevastopol. En Sevastopol en de Krim is eigenlijk een schiereiland wat in de zomer druk wordt bezocht door de Oekraïners, door de Russen, door Wit-Russen. Eigenlijk het hele Oostblok kwam daar naartoe. En we zaten vroeger gewoon met z'n allen aan het strand en speelden met elkaar. Gingen uit met elkaar, gingen uit eten met elkaar en er was nooit een muur tussen. En die is nu wel heel erg groot aan het worden. En dat vind ik gewoon verschrikkelijk. Dat mensen gewoon elkaar gaan haten door politieke omstandigheden. In zijn omgeving is die haat nog niet doorgedrongen. Ik heb jongens, even kijken, ik heb vanmorgen jongens uit Lviv gesproken. Ik heb jongen uit Sint-Petersburg gesproken. Ik heb mijn tante uit Jekaterinburg gesproken. Dus ik heb echt wel vanuit Oekraïnse kant en Russische kant mensen gesproken. Ze zeggen allemaal van ja, dit is onnodig. En
Wij willen het ook niet en wij hebben nooit onderscheid gemaakt of je nou in Oekraïne bent of Rus. Dat maakt er voor ons niet uit. Een 23-jarige Vlissinger die vorig jaar meerdere mensen aanreed met zijn scooter, heeft een celstraf van 10 maanden gekregen, waarvan 6 voorwaardelijk. De man was op de vlucht voor de politie. Niemand belandde in het ziekenhuis, maar de agent die hem aanhield door bovenop hem te springen, heeft blijvend letsel aan zijn knie. De scooterrijder bleek bij zijn aanhouding drugs en een wapen bij zich te hebben. Naast de celstraf kreeg hij ook een taakstraf van 240 uur. Naar aanleiding van een zelfdoding in Zeeland heeft de politie een 74-jarige man uit Castricum opgepakt voor hulp bij zelfdoding. Hij zou via internet het dodelijke poeder middel X hebben verkocht en is volgens de politie betrokken bij zeker 4 suïcides, waaronder dus 1 uit Zeeland. En uit onderzoek blijkt dat meer dan 500 mensen een bestelling hadden gedaan bij de verdachte. De eerste 2 etappes van de wielerwedstrijd ZLM Tour worden dit jaar traditiegetrouw weer in Zeeland verreden. De eerste etappe op 8 juni start en finisht in Capelle. De etappe erna start in Veren en eindigt in Goes. De 5-daagse wedstrijd is 2 jaar lang niet gereden door de coronapandemie. Vandaag werd ook bekendgemaakt dat hoofdsponsor ZLM Verzekeringen het contract heeft verlengd voor de komende jaren. 12 vluchtelingen die verblijven in de noodopvang in Middelburg hebben een EHBO-cursus gekregen. Ze hadden daar zelf om gevraagd. In het dorpshuis van Meliskerken werd onder meer geoefend met een stabiele zijligging en verband aanleggen. Ik vind het wel heel bijzonder, ook omdat de connectie met de vluchtelingen en Middelburg bijvoorbeeld is echt minimaal. Dus het is vanuit het lijntje van de Rode Kruis dat we dat contact nog hebben gehouden en dat we met mensen in gesprek zijn geraakt. En ja, zo kwam de vraag naar voren van, goh, zouden jullie een cursus willen doen? I think this is important for daily life circumstances where you need to know something, what you should do. Could you please check? De verloskundigen van ziekenhuis Zorgzaam zijn verhuisd naar een locatie buiten het ziekenhuis. Het was een lang gekoesterde wens van de verloskundigen om meer op eigen benen te staan en uit die ziekenhuissfeer te raken. Dus we zijn eens gaan kijken hoe het eruit ziet op die nieuwe locatie. Dit is die nieuwe locatie aan de Axelse straat in Terneuzen. Ze zitten er nu een maand en het bevalt erg goed. Veel huiselijker, veel warmer, voelt ook gewoon een stukje laagdrempeliger. In het ziekenhuis is inderdaad toch een wat klinische sfeer. Meestal kom je in het ziekenhuis als je ziek bent. En eigenlijk is onze visie, als je zwanger bent, ben je niet per definitie ziek. Meestal gelukkig niet. Dus dat is ook eigenlijk de sfeer die we hier graag wilden neerzetten. Ook de zwangeren zelf zijn er blij mee. Zeker, het is veel mooier, veel vrijer, zeg maar. En je hoeft ook niet heel het ziekenhuis door te lopen om er te komen, zeg maar. Dan ben je eigenlijk al buiten adem voordat je er bent. Want zo'n ziekenhuis, daar wil je liever niet zijn als het niet hoeft. Nee, en zeker op het moment natuurlijk niet met alle coronaregels. Mijn partner die mocht niet altijd mee. Ja, dan is dit toch een stuk beter. Ja, zeker. Ja. Maar deze nieuwe praktijk is meer dan alleen een huiselijker interieur. Deze nieuwe locatie biedt ook perspectieven voor vernieuwingen, zoals gezamenlijke voorlichting aan een groep zwangere vrouwen, die dan ook weer van elkaar kunnen leren. Je hebt altijd uiteraard nog je eigen medische controles individueel, maar een heel stukje voorlichting doe je dan in een groepje. Nou, hier hebben we een prachtige wachtruimte waar we daar gewoon de ruimte voor hebben. We hebben een groot scherm waar we informatie op kunnen tonen. En er zijn ook gewoon zeker veel voordelen aan om... Ja, je hoeft het als moeder ook niet per se allemaal alleen te doen. En dat je dat gesterkt wordt in een groep met vrouwen. Het is gewoon een andere manier van zorg geven. En wie weet welke vernieuwingen er nog meer volgen. We kunnen ook natuurlijk kritisch kijken van het indelen van de spreekuren. Hoe lang willen we doen over een intake? Hoe lang willen we voor een controle? We hebben hier wat meer eigen regie. Het biedt mogelijkheden. Zeker, ja. Ja, een ander pand dus voor de verloskundigen, maar ze zijn nog wel onderdeel van Zorgzaam. En de bevallingen zijn nog gewoon in het geboortecentrum in het ziekenhuis. Zeeuwse gemeenten kregen de afgelopen 2 jaar ruim 6 miljoen euro aan steun voor culturele instellingen. Dat geld was bedoeld als noodsteun om de coronacrisis door te komen. Maar op dit moment is de helft van dat geld, 3 miljoen dus, nog steeds niet uitgegeven. De nood was hoog in 2020 en dus kwam er geld vanuit Den Haag voor de lokale culturele instellingen. En ook in 2021 werden er forse bedragen overgemaakt.
Wie nood hoort, denkt aan haast. Maar vooralsnog zit een groot gedeelte van het bedrag diep in de gemeentelijke zakken. Over 2020 en 2021 kwam er vanuit Den Haag ruim 6 miljoen euro voor de lokale culturele instellingen naar de Zeeuwse gemeente. Sommige gemeenten, zoals Vlissingen en Capelle, zeggen desgevraagd bijna al het geld verdeeld te hebben. Maar de meeste gemeenten geven aan nog forse bedragen in kas te hebben. Middelburg spant de kroon. Dat heeft verschillende redenen. Wij hebben om te beginnen alle subsidies gewoon doorbetaald. Ook als er verder niets tegenover stond, omdat wij die infrastructuur heel erg belangrijk vinden. Dus dat komt eigenlijk nog bovenop die 6 ton die al uitgegeven is. En er zijn ook landelijke fondsen geweest waar instellingen en organisaties een aanvraag konden doen. Het Zeeuws Cultuuroverleg, waar een aantal culturele organisaties verbonden zijn, krijgt inmiddels veel positieve verhalen over de steun. Er is gebruik van gemaakt. Dus instellingen hebben de weg weten te vinden naar de gemeentes om dus die extra ondersteuning aan te vragen. Dat is eigenlijk ook altijd toegekend. Maar andere kunstenaars en artiesten, met name de ZZP'ers, vragen zich af waarom zij niet gezien zijn bij het uitdelen van de noodsteun. Nee, dat geld is absoluut niet naar ons toegekomen. Er zijn heel veel aanvragen gedaan, maar je kon als losse ZZP'er bijvoorbeeld niet aanvragen. Ja, het is gewoon heel lastig. Of je kreeg maar een derde, je kreeg helemaal niets. We hebben inmiddels wel het idee dat zij een beetje tekort gekomen zijn. En we gaan kijken met andere gemeenten, met de provincie, of we daar nog wat aan kunnen doen. Het geld mag in principe uitgegeven worden zoals de gemeenten dat goeddunken. Maar de cultuurverenigingen vinden dat dat geld sowieso over de cultuur verdeeld moet worden. Voor 3 miljoen zou je fantastische broedplaatsen kunnen realiseren, atelierruimtes, expositieruimtes. Die dingen die echt nodig zijn om te laten zien wat er nu gebeurt, wat makers nu aan het doen zijn. En dus ja, ik kom heel graag met die mensen in gesprek. Ik denk dat de gemeentes met de instellingen om tafel zouden moeten zitten van hoe gaan we dat bedrag nou besteden? Want we moeten natuurlijk voorkomen dat het aan lantaarnpalen of wat dan ook gegeven wordt. Dat is niet de instelling. En verder gaat de raad er zelf over. Die hebben natuurlijk budgetrecht. En als zij zeggen van nou ja, er blijft toch nog over, besteed het daaraan of daaraan. Ja, dat is de rol van de raad. Maar in eerste instantie kunst naar de en cultuur. Ja. De reacties op de verdeling van het geld zijn in de Zeeuwse culturele wereld dus verdeeld. Misschien dat voor de verdeling van de resterende miljoenen een manier gevonden kan worden waarmee iedereen tevreden is. Het weer was nogal veranderlijk vandaag. Vanmorgen een poosje zon, toen kwam er regen en vanmiddag weer opklaringen, maar ook hier en daar buien. Het werd 6 à 7 graden. Ook morgen kans op enkele buien, sommige zelfs met hagel, maar ook weer van die felle opklaringen. Het weekend wordt droog en overwegend zonnig. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.